Een appartement aan de Schuitenberg in Remun is maandagavond verwoest door een uitslaande brand. Het vuur was ontstaan in een trappenhuis. Buurtbewoners hoorden een flinke klap en zogen daarna 2 mensen wegvluchten. Maandagavond bij het maken van deze uitzending had de politie nog niet bevestigd of het inderdaad om brandstichting zou gaan. Het vuur breidde zich snel uit naar de eerste verdieping. In het appartement was gelukkig niemand aanwezig. De brandweer had 2 tankauto's buiten en een hoogwerker ingezet. De Schuitenberg is tijdelijk afgesloten geweest voor verkeer. Het vuur was snel onder controle, maar hij had toch voor veel schade gezorgd. Het ganse appartement is zwart geblakerd. Het duurde nog even voor het zijn brandmeester gegeven werd, omdat de brandweer nog wilde controleren of het pand niet op instorten sting. Door de brand is er ook veel schade in de bond- en leerwinkel onder het appartement waar de brand woedde. De hele winkel was vol zwarte rook komen te staan. Ook is er nog schade aan een brandweerwagen. De hoogwerker reed achteruit tegen de spuitwagen aan. In de huis om bij de brand te komen.